Het is een trieste beeld, joet op een prot te plakken. Troderijn had het geen doel om aan de slag te gaan. Het is gewoon net het waaien. Hier hebben we wat van die trouwwerkjassen om, maar het hippelt trek al wel wat doorheen en al. En dan heb je zeker en dan heb je de volgende dag thuis. Hè? Het is haast meer pauzeren als werkje. Verlenne dagen binnen het. Ja, het regent. Het is net zo mooi waar. Ik hoop dat we een beetje droog kunnen straks weer voor. Ex-schilders haar dreig. Het boetenwerk leidt stil. We zijn in het boeten bezig. Nou ja, dan maak je stijgerbroeken, reclame erop, dan weet je te vinden. Maar ja, dat dan ruimt, ja, dan maak je net boeten staan. En gelukkig hebben we dus een keer wij toch mooi teruggaan. Vooral Lietse bedrouwen en eenmanszaken worden troffen door het middenwaar. Ze leert een belrondje langs verschillende bedrouwen. Ze binnen kwetsbaar, worden minder inhierd en dan heb ik net inmiddels om, zoals in dit geval de schilders, stijgers in te pakken zodat er droeg trofwerken worden in. Nee, dat is vast te groot voor ons, dit jaar. Wij zijn bij de ZZP'er en dat kunnen wij net betalen, dat is het jaar. Simpel zat. Vlinier houdt het ook al net oer in de simmer. En dan is het echt nog crisis. Het gaat dubbel op. Nou, vleet die weet ik zo. Ik vind het eruit waar, heet het. Nou ja, en dan scoot ik alles op. Dus maar even zien hoe het al hier komt. Dat spant er al om. Maar gewoon boetenwerkers haat wol goed voor elkaar. Ik kan me mindere plakjes betinken als in de kraan. Ik hagel ook, maar we kennen niks aan de maan. Die jongens, het is sneu voor de jongens, maar die kennen alleen maar schoolie.